is wat ik gevonden heb. Die boom daar ginds hangt helemaal vol. Ik wist het niet hoor. Neem me niet kwalijk. Ook de eekhoorns moeten voor de winter smurfen, Klungel. Ah, de appels. Smurf ze daar maar heen, potige. Goed, grote smurf. Iedereen daarheen. Ik haat daarheen. Oké, Knutsel. Genoeg. Het is helemaal vol, grote smurf. Mooi zo. Nou hebben we volop te eten voor de hele winter. Het heeft gesneeuwd. Het heeft gesneeuwd. Ik haat. Smurf, doe niet met ons mee, grote Smurf. Oh nee, Smurfin. Ik ben veel te oud. Hé, wie deed dat? Sneeuwpop is dat, Smurf? Ja, ik krijg alleen wel honger iedere keer als ik naar hem kijk. Oh, wat is dat? Het alarm! Brand! Brand! Ik kom op de benen, laat hem opsmurfen! Oh nee! De voorraadschuur! Schiet op, Smurf wat emmers! Vorm een rij van het meer af, vooruit! Sapper de Smurf! Het is bevroren! Hé! Hey. Au! Potige, echt waar, grote Smurf, zijn opschieten. Dit is niet het moment om een bad te nemen. Hier ook. Daar ook. Waar ook. Daar ook. Waar ook. Mooi zo. Smurf nou op. Vlugger, vlugger. Nee, maar het water is bevroren. Ze zijn allemaal bevroren. Dit is verschrikkelijk, versmurfelijk. Dat is het zeker, grote Smurf. En waar rook is, is vuur, zeg ik altijd. En, Help! De boten ontploffen door het vuur! Ik ben dol op vers gebrande noten. Niks meer. Er is niks meer te eten over. Niks meer te eten. Maar dan smurfen we om van de honger. Oh, grote Smurf, wat moeten we doen? Kom, kom, Smurfjes, geen paniek. Ik bedenk heus wel iets. Hoop ik. En dan een heel groot bord met sarsaparilla met slagroom eroverheen. En hele grote smurfbijen erbij. Dank je, jij inspireert me. Nu kan ik mijn grote meesterwerk schrijven. Ode aan de honger. Sorry, Sneeuwman. Jij bent maar alleen en wij zijn met z'n 100. Wel alles smurftig. Ik ben afgevallen, maar het is geen mode. Oh, ik heb zo'n honger. Ik moet iets eten. Nou, dan maar een sneeuwbal. Ik kan mijn smurfen niet laten verhongeren. Er staat ons maar één ding te doen. Mijn lieve smurfen, er staat ons nog maar één ding te doen. We moeten het smurfdorp helaas verlaten. Het smurfdorp verlaten? Wat moeten we smurfen? Ik haat verlaten. Oh nee, grote smurf. Mijn mooie huis ook. Oh, boe. Ik kan niet ergens anders smurfen. Ik weet het, Smurfin. Maar het dorp verlaten is onze enige hoop. Maar waar gaan we dan naartoe? Naar het zuiden. Daar hebben we een kans om voedsel te vinden. Nou, pakken jullie allemaal je spullen, maar niet te zwaar beladen. Dus neem alleen de belangrijkste dingen mee, hoor. We zijn allemaal klaar om te gaan, grote Smurf. Uitstekend, Klungel. Wel alle smurfen nog aan toe. Vaarwel, dorpje. Ik kan niet verder, grote Smurf. Ik kan echt niet meer. Doorlopen of we bevriezen. Blijf bij elkaar en loop door. Een kasteel. Vlug, vlug, volg mij. Ik hoor niemand. Het
ziet er erg oud uit, grote Smurf. Misschien is het wel verlaten. Het ziet er inderdaad verlaten uit. Vlug naar binnen. Bah, het is hier vies. Maar ook eng. Je hoeft niks te vrezen behalve de angst zelf, Klungel. Ik zeg altijd... Kalm, Brilsmurf. Het zal waarschijnlijk de wind zijn. Nou, laten we eens kijken of we voedsel vinden. Volkomen eens. Maar zo klinkt de wind toch niet? Dat is waar, maar we zijn hier niet gekomen om ons af te laten schrikken door vreemde geluiden. Smurfen, voorwaarts. Wat is dat? Die pak ik wel, grote Smurf. Ik ga daar vloer met hem aanvegen. Ik zal... Zie je, hij heeft geen schijf aan de kant. Dat lijkt me niet zo'n veilig plekje om naar binnen te gaan, grote Smurf. Wat was dat? Daar komt iemand. Een spook! Ik wist het. Laten we hier weg, Smurf. Ja, wegwezen. Ik weet dat er geen spoken bestaan. Maar ik vraag het voor alle zekerheid toch maar even aan de Smurfen. Grote Smurf zegt er zijn geen spoken. En als Grote Smurf zegt dat er geen spoken zijn, dan zijn er geen spoken. Bamboek, hè? Wat is er nou? Spoken! Ik hoor een spook! Wist je dat je er bij ons schoon uitziet als je kwaad bent? Luister! Iemand houdt hier van muziek. Ik hoop ook van eten. Nou is het een spook, dan pak ik hem. Laat mij maar gaan. Wat is dat? Ik had gelijk. Er zijn geen spoken. Ik ruik hier nergens iets te eten. En ik zie hier nergens iets van grote Smurf. Misschien heeft het spook hem te pakken. Ik hou niet van spoken. Grote Smurf. Waar bent u, grote Smurf? Brilsmurf. Brilsmurf, wat ben je toch? Brilsmurf! Dus het was zo. Die kandelaar was niet echt aan het branden. En die klaversimbel speelde ook niet zomaar vanzelf. En ik weet zeker dat er geen spook in het lopende harnas zit. Natuurlijk, ik wist het de hele tijd al, grote Smurf. Ik zeg ook altijd dat je eerst goed moet kijken voordat je iets... zegt! Nou, kijk. We moeten iets bedenken om dat spook toe te brengen zijn gezicht eens te laten zien. Lol, Smurf, heb je al je spullen bij je? Ja, grote Smurf. Ja, die ridder, ik heb een cadeautje voor je. Ja, ja, verrassing. Verrassing. Alles in orde, heer? Huh? Ik zei alles in orde. Nee, ik bedoel, ja, prima. Heel hartelijk bedankt, alsjeblieft, dankjewel. Wie bent u? Ik ben grote Smurf. En dit zijn... Smurf, wat is dat, Smurf? Wij leven in het bos, maar we moesten vluchten voor de kou. En hoopten dat... Heel iets, de Smurf was. Ja, ja, alsjeblieft, de Smurf. Wat is de Smurf, hè? Ze vragen, heeft u soms iets te eten? Te eten? Ziet u, er woont hier een echt spook op het kasteel en hij steelt al mijn voedsel. Maar ik heb wel iets om te delen. Een echt spook? Alsjeblieft. Oh, lekker, ja. Het is niet veel, maar dat is alles wat ik heb. Helaas, alles wat ik had is op de een of andere manier verdwenen. Hans Diné! Achterman! Jij vuile rat, geef onmiddellijk ons brood terug!
Pas op! Oh, Smurfen, hoe kan ik jullie bedanken? Jullie hebben alles teruggevonden wat die rat gestolen heeft. En wij danken u voor uw edele grootmoedigheid. Wilt u niet wat gouden munt of diamanten? Ik kan het toch niet allebei uitgeven? Nee, dank u. Dat is niet zozeer aan ons besteed. Voedsel hebben we nodig. Tot ziens, edele heer. Ik hoor je wel, kleine deugniet. Van nu af aan zullen wij ons voedsel delen. Wel, kleine smurfjes, dankzij die lieve meneer hebben we vanavond een feestje. Excuseer me, grote smurf. Smulsmurf, heb jij geen honger? Nou, om de waarheid te zeggen, grote smurf, op de terugweg heb ik al een paar hapjes genomen.